Ik was op reis in het zuiden van Frankrijk en ik zag deze cutie staan. Ik wilde super graag een Sunny Angel voor op mijn computer, maar ze waren overal uitverkocht. Dan zag ik deze staan op een stoep in Frankrijk en ik dacht, you're coming home with me. Ah, dat is hard! Wow! Ik weet niet waarom ik dat dacht. Maar ik dacht dat dat squishy ging zijn. Dat is hout of zo. Wat is dat? Ik ging het tegen mijn hoofd doen. Heftig. Mai. En nu heb ik een vriendje bij me als ik aan het werken ben.